aandacht besteed aan de getalen. Hoe kan ik de getalen duidelijker maken? En omdat de data zo complex is, als je ziet de spreadsheet, die zit een hele grote, nou wat ik liet zien met de landen hier en nummertjes. Dus ja, ik zie niet zoveel de behoefte om ja, misschien een munt te laten zien of zoiets. Nee. En ik ben meer voor dit soort, ik ben bijvoorbeeld niet goed met infographics. Daar zou ik nooit aan beginnen. Dus ja, ik ben meer van regels maken om de data zijn gang te laten gaan. Maar dat zijn toch eigenlijk infographics die je maakt? Nou, ik zie meer infographics zie ik meer als een soort van statische visualisatie. Ja, oké, dus in een magazine. Ja, statisch, dat bedoel ik, ja. Okay. Ja. Oké. Interesting. Wat zit er nog meer?